Yep. Vandaag se story is, ik wil net vandaag zeggen volgens de weer is. Wat is die mens? Laat die ons toe hier bezoeken van die derde tot die vierde geslacht. Wat is die mens? Laat die ons denken. Die mens again. Laat die ons bezoeken. Hier bezoek ons. Haal die ding af, Ismail. Van die derde tot die vierde geslacht. Die mens is een zondaar. Hij maakt net fouten. Dat is wat die mens hoort. Dus hoe komt die nog? Die mens dan moet bezoeken. Amen. Askibo. Dit is die AMI. Woensdag. Die 11e of die 10e februari. Oké. Okay.